Welkom bij Omroep Friesland. Een van de meest actieve en productieve jonge Friese schrijvers is Tjeerd Bruinja uit Groningen. In de nu volgende aflevering van Schrijversleven een portret van deze dichter. Hier is de man die het rennen mat, die het rennen mat. Zo vol van begeerte en reet verslaving, zo blind voor hoe het land erheen leidt heiten, dat er rennen mat. Rennen want het doorzichtig wordt en tin als lucht zien langs me oplost zit. Door het park bij de Zoonbakdel, door de Zoonbak het klimrek in, dat het dreamt van woestien tonghagen dissen en stoofzoon, zo tin als hij willen wil. De man die het rennen mat, die het rennen mat, maar zijn dream dat je een stek om hinneken. 2 Friestalige bondels had er inmiddels op zijn namen stingen, maar zijn eerste poëziebondels die er de brood in bracht, waren in het Hollands. Tjeerd Bruinja, Benny Reensje Geest, is een van de jonge Friese schrijvers die in Greens wennet. Hij is net alleen nog actief als dichter, maar ook als organisator, tijdschriftredacteur en performer. Ik ben begonnen in het Engels. Tredje niet alleen. Nou, volgens mij wie dat de Huttenheugd of zo'n Centerparks park waar ik mij wat afzonderen van de rest van de familie en in een bubbelbad zit en gewoon wat te jong. Toen merk ik pas dat ik het bij tekstwerk hoor. Ja, zo is het begonnen. Want dan lees ik wel, maar toch heb ik wel een soort in mijn jeugd gewoon Arendshoog en dat soort boeken en zo. Dus het weer wel de muziek waar ik waar ik echt naar de teksten begon te luisteren en zo. Ja. En wat voor poëzie wie dat dan? Dat wie in die tijd misschien wel wat hoe zei dat? Onderkoelde teksten van Dire Straits, van het Ierenwerk, zeg maar, in de jaren 70. Een beetje stoer praten over een six-blade knife en ja, en bij luister ik meer naar. Ik luister naar Toto maar toen begon ik al aardig gauw naar Marillion te luisteren en dat had heel belangrijk geweest. Fish, wie vroeger zanger in de jaren 80 en die maken al ingewikkelde teksten en die gebruikten al wat drugs en zo. En, een hele plaat is ontstaan terug een hallucinatie die hij hier. En het is een hele mooie, best wel een concrete plaat worden, zeg maar dat begin, dat die ja, een trip eigenlijk ontstaan. Dus dat is wel heel mooi. Ik geloof dat in die tijd zocht ik het heel erg in de ironische tekst. Dus ironisch, een beetje maatschappijkritisch en ja. Wat mijn poëzie oorspreekt weer dat ik ook gewoon geen fuck van snap. Dus er zit een mysterie in. En, dus ik maak ook wel mysterieuze gedichten, want dat weer, zei ze ja, monkey see is monkey do. Ik die wat ooraapjes ook dienen, wat ik dacht dat de ooraapjes dienen en dat we net echt begrijpelijke teksten maakten, maar er moest iets zo rijm blijven dat ik het zelf ook net snapte. En toen ben ik in Londen geweest een keer, gewoon op vakantie. En ik kwam weer om en toen zei ik een ppm en toen dacht ik, shit, het lijkt het wel op Friesland. En dat win populair, denk ik. En toen ben ik schreeuwen vers en toen had ik het voor het eerst idee van, oké, nou is het goed. Dit is het eerste Nederlandstalige vers waar ik echt tevreden mee ben. Dus dat is een beetje hoe die terugbraken komen. Dan merk je van, oh ja, dit had meer waarde, zeg maar. De bloot oranje steen. Dus ja, en toen even 3 jaar daarop, denk ik, daarna wie ik al belutsen bij Winterschrift, festival hier. En toen ik kon praten met Marijke de Boer, die zit toen bij hier. En die zei van, nou schreef zelfs ik, ja, ik schreef ik, maar schreef ik in het Fries? Ik zei, nee, ik schreef net in het Fries. Oh, nou ja, als dat haast, dan was het opsturen. En ik die skimmaakwerk, ik had altijd eigenlijk werkdienst en werk weer scrollen ook. Dus nou ja, dan ik in een uur mijn werkdienst 2 uur verstien.
En dan wie ik wat aan het schreeuwen. En toen kwam de eerste keer in het Fries een stuk. En dat is ook de opening van, van het eerste boek. Paken die begon bij Ienko. Paken met zijn wief, dat er zat zijn skelkoer, dat ze de broek vol mierde. Paken die het nachts mij haar kroepen voer. Paken dat van zijn waar dat er een seksfilms uit Duitsland zag. Paken die ik zocht. Paken die als jenigste nog met Jan de Geiterneuker praten hoe vroeger. Dit zijn dochter stiekem hillig verkleren. Zijn zoon woer maar krijgt zijn best een trouwen litten. Maar ze woont net op een stal en haar het waar stien werd het te plak weer. Paken koer de utopie van skinnen handen. Dit is het plak wat ons membennen is en wat is Paken begonnen is met zijn, nou ja, mij is beppen natuurlijk, met de pleats en ja, dat is waar ik heel soort in zijn huiswest ben. En ik ben hier een heel soort west. Ik wil natuurlijk al in Grains wennen steeds, maar dit is ja, eigenlijk voor mij meer, ja, dit is echt thuis toch. Een soort, ja, het is wel thuis. Hoe kies dan, wat was die in mij maken haast dan kwijt in de poëzie, in de gedichten? Hoe verwerkt is dat dan? Ja, dat werkt het de fictie van te maken. Dus ik liet de Paken uit zijn graaf komen. En het graaf is hier achter ons. En ik liet hem terug de huizen in en ik liet hem ja, wat terug in de zweven. Zo kan ik dat zien laten, die vrouw, en wat dat budget. Hij kroept in de waskantje en het waskantje is het waskantje dat bij hem wasket. Dat door die spieren in de get. Dus het is gewoon bladje. Het moet net te zwier worden. Ja, dus zo. Dus het ding erbij te hebben. En zo verwerkt is het eigenlijk, of zo broekst, de vrouw is dan wel kaamst hier in Eerstrum. Ja, ik in die gedichten. Ja, zij broekst vooral de energie van de kracht die te beelden of die dat had, zeg maar. En daarna is het mij de leefde van Wudden, zeg maar wel. Ja, een gedichtmaatje. Mem zei Jimmy maat, ik ben hartstikke keel. Hij leeuwde het net. Als een Stan Laurel tilde ze de broek op. Schummer. Zij wies een keer van de trap vallen en een skoftje te wij. Zij wies een keer misselijk omdat een nije hagel wie de televisie haar zeer onder eigen dier. Wat er onder meer werk leidt. Dat is een soort leefde en dier. Dus dat komt natuurlijk bij heel soort schrijvers. Maar dat is in het Nederlands misschien wat afstandelijker. Hoewel lessen zei ietsje mij. Dus maar ja, Thomas Oosterhoff die zei lessen mij van dat hij wil zeggen dat het aparte wat in het Nederlandse ziet, de aparte beelden, dat die nou steeds meer in het Fries willen komen. Want die heeft het tweede boek dan ook lezen en die zei van ja, ik zie nou dat het meer bij elkaar komt. Ik denk dat het ook wel zo is. In het ziekenhuis. De trap op, altijd het rennen. Ik sloeg trien mijn oer. Stoot in de gang wie mem del, net schoen. Thuis hier ze nooit een ochtendjas aan. Thuis hingen soks in de kast. Ja, van mem dat speelt natuurlijk altijd een grote rol.